het Pagua-feest, evenementen gecanceld en Pagua Milan. Shub Holi, goedenavond en welkom bij het 10 minuten jeugdjournaal. Pagua is het feest van de overwinning van het goede op het kwade. Dat wordt gevierd middels heel veel kleur. Holi komt van het woord Holika. Was de zus van een hele arrogante koning. Die wilde namelijk zijn zoon, die hem niet als God zag, maar als vader, wilde hij doen verbranden. En hij dacht dat zijn zus niet verbrand kon worden. Toen heeft hij die zus met zijn zoon op een brandstapel gezet. Toen is die zus verbrand, maar de zoon niet, omdat die in God ging geloven. Wel, ik zie het als een kleurrijke feest. Het is als het ware het licht overwinnen op het duisternis. Nou, omdat het leuk is en het is een overwinningsfeest, een lente-overwinningsfeest, een nieuwjaarsfeest natuurlijk. En ja, veel mensen vieren het. Het hoort bij de Hindoestanen natuurlijk, dus ja. Maar elke volk eigenlijk viert het, omdat het gewoon echt leuk is. Het Holi-feest, Holi Pagua of Pagua, is een Hindoeïstisch feest dat jaarlijks rond de maand maart gevierd wordt en in feite een combinatie is van een lentefeest, een feest van de overwinning van het goede op het kwade en een nieuwjaarsfeest. Tijdens Pagua gaan mensen vaak op bezoek bij hun familie. Wij vroegen aan enkele leerlingen wat zij allemaal op die dag doen. Er wordt heel veel gegeten, heel veel met poeder gespeeld, gewoon de hele dag feesten totdat je helemaal moe bent en niet meer kan. Ja, dus we zitten bij elkaar en dan toen gaan we erover praten van oké, sorry dat ik dit heb gedaan met je of zo voor vorig jaar en zo. Dus dat doen we. Wel, 's morgens worden we vroeg wakker. Je gaat je gezin natuurlijk een beetje bepoederen. Je gaat ze misschien een gelukkige Shub Holi wensen. En daarna gaan we natuurlijk weer opfrissen, aankleden, je Shub Holi trui dragen. Je poeder heb je bij, je kleurstof, je pasta. En daarna ga je, ja, je gaat een doksa klaarmaken, masala doksa, masala kip met roti. En dan ga je, ja, gaat gezamenlijk eten met de familie, genieten. Je kan soms ook op straat gaan, je hebt genoeg activiteiten op Pagua zelfs die dag. Op de Swami Dayanand school vierden de leerlingen en de leerkrachten ook Pagua. Met lekker eten, drank en kleurrijke poeder. School. Het gaat wel echt vies worden, maar het is wel leuk. Het is wel leuk om mensen vies te maken en we maken ook vies, maar ja, het is leuk. We waren in de klas gebleven, zijn we naar buiten gekomen. We hebben even buiten gespeeld zonder poeder, zijn we dan gaan eten binnen. Op Pagua is het ook belangrijk om je medemens lief te hebben en al het goeds te wensen. Wat ik zelf wil overwinnen is slagen van deze school van de vierde klas en ja, met goede cijfers natuurlijk slagen en ja, nog een paar doelen bereiken. Mijn studie. Ik wil dokter worden. Dus ja, dat. Omdat ze nu om goed te werken op school en gewoon mijn best te doen. Ja, zodat ik sneller naar de middelbare school kan gaan. Dat ik mijn best op school doe en later een goede baan zoek. Kan vinden. De hele wereld is in de ban van het coronavirus. Vele internationale evenementen worden uit vrees voor het aanwezige virus afgelast. Evenementen en competities worden verschoven of uiteindelijk ook nog afgelast. En social media bedrijven doen er alles aan om nepnieuws te remmen en in sommige gevallen te straffen. Concerten en hele toertakken van onder andere Mariah Carey in Hawaii, Ciara in haar geboortestad, het grote South by Southwest Festival in Texas voor de eerste keer in haar 33-jarig bestaan,
de première van de levensechte Mulan in China en de nieuwe Bondfilm No Time to Die verschoof de wereldpremière naar november. En de productie van de nieuwe Mission Impossible is dus ook gestopt. Het filmen daarvan vond plaats in nu een van de meest getroffen landen in de wereld, Italië. Wereldwijd zijn wedstrijden en onder andere competities ook afgelast. Alles van de marathon van Hongkong tot racedagen van het Formule E seizoen. Het is bijvoorbeeld zondag 8 maart bekendgemaakt dat het Indian Wells tennis toernooi, beter bekend als de BNP Paribas Open, is afgelast mede omdat het eerste geval van een coronabesmetting is geconstateerd in dezelfde deelstaat als het toernooi zelf, Californië. Het toernooi zou maandag 9 maart starten. Ook grote bedrijven zoals Alphabet Inc. en Facebook zeggen conferenties af, waarvan Facebook ook nog zijn best doen om uitbuiten via hun online platform tegen te gaan. Zo verbieden zij het verkoop van mondkapjes. En het bedrijf van Alpha Inc., YouTube, demonetiseerde video's van gebruikers die het over coronavirus hebben. Dat wil zeggen dat video's waar een beroep op is gedaan om aan te kunnen verdienen via automatische advertenties geweigerd is of weer is ingetrokken. Het is dus mogelijk om last te hebben van de gevolgen van deze wereldwijde uitbraak. Maar nogmaals blijft het fysiek veel gevaarlijker voor de ouderen, pasgeboren en zieke mensen onder ons. Dus let op je hygiëne. De Stichting Hindu Media Suriname heeft in samenwerking met de Culturele Unie Suriname en de Nationale Stichting Hindoestaanse Emigratie een Pagwa Milan georganiseerd. Holi kare ragvira ya man me, holi kare ragvira, holi kare ragvira ya man me, holi kare ragvira. Stichting Organisatie Hindu Media, de Culturele Unie Suriname en de Nationale Stichting Hindoestaanse Emigratie organiseerden op zondag 8 maart een Pagwa Milan met daaraan gekoppeld een infobeurs en een barakoekout. Zoals jullie weten is dinsdag is er Pagwa. En eigenlijk is het altijd zo dat we een week van tevoren evenement houden. Nu was het een beetje kort dag, dus we hebben besloten om het toch te laten gebeuren. En dat is dus dit weekend geworden. Ik ben komen spelen in de springkussen. Nanny heeft mijn moeder gebeld en mijn nanny heeft gezegd dat gaat Er waren ook kinderhuizen en bejaardenhuizen aanwezig. Sowieso huis Asiana, want die zit hier aan de overkant en zij doen altijd mee als wij hier bezig zijn. Dus we nodigen ze altijd uit. Verder hebben we nog een aantal andere bejaardentehuizen, seniorenburgers uitgenodigd. Om ze ook in die sfeer te brengen. Hè. Want ja, Pagwafeest is ook het is een feest eigenlijk. En om ze ook gewoon in de stemming te laten geraken. En ook jongeren natuurlijk. Want ja, ik weet niet of jullie binnen zijn geweest, want we hebben daar de informatiebeurs. En de bedoeling is ook om de jongeren een beetje bewust te maken van ja, bepaalde spirituele zienswijze. We zijn hier gekomen om te feesten. We zijn een leuke dag van komen maken. En we zijn van Alkmaar, kinderhuis Zoekdam. Ik vind het wel leuk. We zijn wel van een christelijke instelling, maar het is leuk om mee te maken wat het inhoudt. En zoals je weet, als je binnen gaat, krijg je meer informatie over je gezondheid. Ik vind het leuk dat ze ons hebben uitgenodigd om met hen te feesten. De organisatoren willen werken aan een gezonde leefstijl en daarom hebben zij besloten ook aandacht hieraan te schenken middels een bara cookout. We hebben dit jaar extra dimensie aan toegevoegd, namelijk een bara cookout, een bara festijn. Met de bedoeling om eigenlijk, ja, bara is een snack, hè? Het is een gefrituurde snack. En mensen denken, goh, het is vettig, weet je wel, ongezond. Maar wij willen juist, want bara is in feite, moet het een gezonde snack zijn. Er moet eigenlijk veel oerdi erin zijn. Maar in de loop der jaren is er veel meer blom dan oerdi aan toegevoegd. Dus eigenlijk is het helemaal verwaterd, dat recept. Dus wij willen dat een beetje laten herleven. En vandaar dat we dit festijn hebben georganiseerd, om mensen toch bewust te maken van, nou, bara zou toch heel anders moeten zijn dan dat we nu kennen. Blom, oerdiebessen, gele bessen, bakpoeder, suikersout en tajira, tijerblad. En hoe lang maak je al bara? Bijna meer dan 20 jaar, denk ik.
De kinderhuizen en bejaardenhuizen zijn niet met lege handen naar huis gekeerd. Ze hebben van de organisatoren allemaal een geschenk gehad. En de 10 minuten zijn om. Bedankt voor het kijken. Goedenavond.